Tic-tic, bota pra cozinha. Tic-tic, bota pra cozinha. Book club. Web school. Studies and pros. Welkom bij een nieuwe aflevering van TV Teach, met deze keer wel een hele speciale gast, namelijk prinses Laurentien van Oranje uit Nederland. Zij heeft een bezoek gebracht aan de Maria Goretti school en daar gaan we jullie een impressie van laten zien. Maar daarnaast hebben we ook natuurlijk de segmenten Web School en Studies and Pros, dus blijf zitten waar je zit en ga nergens heen. I wa pobesinha. Het was al heel wat uren geleden dat Mr. Finney afscheid had genomen van die aardige krab op het strand. Hoe ver zou het nog zijn naar het koude noorden? Zou zijn vriend Slak hem erg missen? Waar zou Pinky Pepper zijn? En wat zou ze denken als ze hem nu kon zien? Ineens hoorde Mr. Finney achter zich een harde plons. Ah, dolfijnen. De ene na de andere kwam het water uit. Ik wilde gewoon even gedag zeggen. Ik ben Mr. Finney. Wie zijn jullie? Wij zijn de dolle dwaze dolfijnen, riepen ze door elkaar. Wil je niet meedoen? Nog voordat Mr. Finney iets kon zeggen, trokken ze hem plagerig uit zijn finmobiel. Mr. Finney zweefde nu in een heel andere wereld. Plotseling zag hij dat de kleinste dolfijn verstrikt was geraakt in touwen en plastic zakken die in het water zweefden. Hij spartelde en spartelde. Met de grootste moeite konden ze hem gelukkig bevrijden. Mr. Finney zwom snel naar boven. Wat gebeurde er? Vroeg hij geschrokken. Dat was vuilnis dat in de zee wordt gegooid. Sommige dieren eten het per ongeluk op en worden dan heel ziek. We hebben er al over geklaagd, maar het heeft niets geholpen. Met gemengde gevoelens verliet Mr. Finney zijn nieuwe vrienden. Het was heel leuk om in de zee te zwemmen met zulke grappige dieren, maar hij kon niet begrijpen waarom iemand de zee als vuilnisbak gebruikte. Zo, Mr. Finney. Wat ik wilde doen is, ik ga eerst wat voorlezen en dan wil ik heel graag met jullie praten over alles wat er in het boek voorkomt en vooral ook wat er op jullie eiland gebeurt met misschien wel afval, misschien wel zwerfvuil, misschien wel auto's, dieren en wat jullie daar allemaal over vinden. Is dat een goed idee? Heel goed. Dit boek en de andere kant van het water, dat gaat erover dat Mr. Finney, en zoals jullie directrice al gezegd heeft, die woont in zijn eigen tuin. En dan krijgt hij op zijn Super Bibi een berichtje van zijn vriendinnetje Pinky Pepper. En Pinky Pepper is een beetje als Google Earth. Ze is er wel, ze is er niet. En die zegt, help, help, een eiland zinkt. Een eiland zinkt, denkt Mr. Finney, maar dat is verschrikkelijk. En hij gaat er helpen, want hij wil begrijpen waarom zinkt er een eiland. En dan komt hij en dan gaat hij in zijn finmobiel. En het is heel handig, zijn finmobiel kan rijden en vliegen en varen en onder water. Dus hij gaat in zijn finmobiel en hij komt naar deze plek. En het gaat niet over Aruba, maar het gaat volgens mij na vandaag wel over Aruba. En het ging eigenlijk over de Malediven. Wie weet, kent iemand de Malediven? Heeft iemand wel eens gehoord over de Malediven? Dat is een eilandengroep helemaal aan de andere kant van de oceaan.
Maar die zijn ook heel erg kwetsbaar, want die liggen midden in de oceaan. En Mr. Finney zegt, hoe kan het dat een eiland zinkt? En dan komt hij daar en dan ontmoet hij, het gaat over een paradijs. En de baas van het eiland is de paradijsvogel. Een hele mooie vogel. En dan ga ik kort iets voorlezen over de paradijsvogel en het gesprek met de paradijsvogel. En dan daarna begrijpt hij een beetje beter wat er gebeurt. En dan ga ik jullie vertellen iets over onderwater, wat er onder water gebeurt. Dus hij ontmoet de paradijsvogel. Mr. Finney stak zijn vin uit. Ik ben Mr. Finney en ik ben Paradisio, de baas van dit eiland. Pinky Pepper en Flingo hebben me veel over je verteld. Hij sprong uit de boom en pakte de vin van Mr. Finney stevig vast. Vroeger was het hier prachtig. We hadden bloemen in alle kleuren van de regenboog en het eiland stond vol met wuivende palmbomen. Nu zijn er nog maar een paar over. Ik kan het nauwelijks geloven dat alles hier verdwijnt. Het komt echt niet door ons dat het water stijgt. We hebben altijd zo goed voor ons eiland gezorgd. Waarom stijgt het water dan wel? Vroeg Mr. Finney. Dat wil ik ook graag weten, antwoordde Paradisio. Maar we moeten nu eerst ervoor zorgen dat de dieren veilig kunnen vertrekken. Sommige dieren zijn al weg. Ik hoop maar dat het goed met ze gaat. Zodra de vlotten klaar zijn, vertrekken we. Want wat er gebeurt als een eiland zinkt, wat gebeurt er dan? Dan moet iedereen vluchten. En dat is een groot probleem. Dus ze gaan van het eiland. Want dit eiland, wat natuurlijk niet met Aruba gaat gebeuren, dat zinkt. En dus alle dieren moeten gaan vluchten. En dan leert Mr. Finney, doordat hij vragen gaat stellen, wat er allemaal gebeurt en waarom dat eiland zinkt. En daar gaan we het zo over hebben. En dan zal ik een stukje voorlezen en dan gaat hij daarna ook, dan hoort hij van iemand dat er ook dingen gebeuren onder water. En dat heeft te maken met wat er boven water gebeurt. Dus dan gaat hij zwemmen, jullie zagen hem al een beetje, hij kan ook de backroll, kan die heel erg goed. En dan gaat hij zwemmen onder water. En dan ontmoet hij, iemand vertelt hem dat er een oude wijze schildpad is. En ik zit trouwens nog de hele tijd te wachten totdat de schildpadden hier op Aruba aan het strand komen. Even later kwamen ze aan bij een reusachtige schildpad die tussen prachtige vissen zwom. We zijn er, zei de walvishaai. Ik moet weer gaan. Tot ziens. Mr. Finney stak zijn vin op om hem te bedanken. En wie ben jij? Vroeg de oude schildpad vriendelijk. Mr. Finney dacht aan de eerste keer dat hij de wijze oude walrus had ontmoet. Die was ook heel oud. Ik ben Mr. Finney en ik wil u wat vragen over de zee. Welkom in ons paradijs. Dit zijn mijn vrienden. Egelvis, de doktersvissen en de koraalvlinders, zei de schildpad. Maar zeg eens, wat wil je weten? Mr. Finney vertelde over het eiland van Paradisio en dat alle dieren waren gevlucht. Ik begrijp dat het eiland is verdwenen omdat het water stijgt. Maar waarom gaat het koraal dood? Het leeft al onder water, dus het kan niet meer verdrinken. Dan moet er dus nog wat meer aan de hand zijn, eindigde Mr. Finney met zijn verhaal. Wat je me vraagt is heel belangrijk, zei de schildpad langzaam. Maar het antwoord is niet zo eenvoudig. Ik zal je eerst laten zien hoe het koraal eruit ziet. Zijn dat die kleurige bloemen en stekelige stenen op de bodem van de zee? Vroeg Mr. Finney. Dat is het. Kom, ik zal het je van dichtbij laten zien. Mr. Finney zwom met de schildpad en de grappige vissen helemaal naar de bodem. Hier was het even mooi als op de plek waar hij op de steen had gezeten, vlak voordat hij de walvishaai had ontmoet. Ook hier voelde Mr. Finney zich betoverd door de gekleurde stekels en wuivende planten. Kan ik het plukken, net als de bloemen in mijn tuin? Dan kan ik het mijn vrienden ook laten zien hoe mooi het hier is, riep Mr. Finney. Oh, nee, nee, het koraal doet er veel langer over om op te groeien dan de bloemen, antwoordde de schildpad. Sorry, zei Mr. Finney, daar had ik niet over nagedacht. Mr. Finney vroeg zich wel af hoe de schildpad iets over bloemen wist, maar zei niks. De schildpad zag dat Mr. Finney het meende. Kom mee, nu zal ik je koraal laten zien dat dood is.
Ze zwommen nog steeds tussen de gekleurde dieren die op planten leken. Maar na een tijdje werd de bodem steeds kaler en steeds grijzer. Hier leek het helemaal niet op een tuin met wuivende planten en gekleurde stekels. En hier was het veel donkerder. Mr. Finney keek de schildpad verschrikt aan. Inderdaad, zei hij, dit koraal is dood. Maar hoe komt dat dan precies? Vroeg Mr. Finney. Dat kan door heel veel dingen komen, zei de schildpad. Koraal houdt er niet van als het water waarin het leeft verandert. Waarom niet? Vroeg Mr. Finney. Het koraal heeft zonlicht nodig om te leven. Maar als het water stijgt, dan komt het natuurlijk veel dieper onder water te staan. En de zonnestralen kunnen er niet meer bij komen. Mr. Finney luisterde aandachtig. En het koraal kan er ook niet tegen als het water te warm wordt, ging de schildpad verder. Heeft het koraal dan 2 problemen? Te warm en te veel water. Tic-tic, waktu cozinha. Tic-tic, waktu cozinha. Bom dia, Lian de alegria, Bella. Lamparina, Gelian. Mora, mora, mana. Hasilihe, Bella. Breakfast a casa klaar, Bella. Aqui 20 minutos na sani. Hasilihe. There are easier ways to get the best milk for your family. Frisian Flag Long Life Milk. Quality milk whenever you need it. Tic-tic, waktu cozinha. Tic-tic, waktu cozinha. Hoe komt het dat de planeet warmer wordt? Wie heeft er wel eens van CO2 gehoord? Waar komt CO2 uit? Wat is er aan de bovenkant van de aarde en de onderkant van de aarde? Als jullie nou de baas zouden zijn van het eiland. Misschien moeten ministers zijn oren dichter, maar ik ga... Nee, De baas. als jullie de baas zijn. Ik ga deze ideeën die jullie mij hebben gegeven, ga ik opschrijven. En die ga ik ook delen met de grote mensen op dit eiland. Want weet dat jullie vragen en jullie ideeën en jullie meningen, dat die belangrijk zijn. Want nu zijn jullie klein, maar over 5 jaar en 10 jaar, dan zijn wij allemaal oud en dan herinneren we niet meer dingen. En dan zijn jullie de baas. Dus is het belangrijk dat jullie nu alvast nadenken, want jullie begrijpen dat allemaal veel beter dan toen ik jullie leeftijd was. Oké, zullen we dat met elkaar afspreken? Christopher, como rainha Bichita de Princesa Laurentine de Moclas? Observer, ila dan nais kami hanya sa tulog ibu ila papya di subuki gisinang. Anto ibu kita bisa masuk because di pinus naturaleza. Anto kita opinais. Bom, masya dank. Dina. Agora nosso papo com Christopher de Cuba. Aqui não está com Naima van Schie.
Abotaba de ceremoniemeester. Kom bij jullie. Maaien leuk. Ja. Ba preparabo mes bom? Kom bij preparabo mes? Malesa e tekst in la Oké. Ik kom abo je pa lezen een boekje met Stefanie. Is dat een boekje leuk? Kijk op je leuk DJ. Cuenta contar de naturaleza. Oké. Aba Masha, dank je na base. Hoop je bon trabalho. Ik hoor de bon TV Teach. TV Teach, bota pra cozinha. TV Teach, bota pra cozinha. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Webschool. Met in deze aflevering de website rekenlessen.nl. Een website waarop je ontzettend veel oefensommen, maar ook uitleg kunt krijgen over rekenen natuurlijk. We gaan het vandaag hebben over kwadraten en daarvoor heb ik Sean uitgenodigd. Welkom Sean. Welkom. Heb je al eens eerder van kwadraten gehoord? Nee. Nee hè? Oké. Nou, in het kort uitgelegd, een kwadraat, zo noem je het als je twee getallen die hetzelfde zijn met elkaar vermenigvuldigt. Dus 1 keer 1 kunnen we ook 1 kwadraat noemen. 2 keer 2 noemen we 2 kwadraat. Nou, wat is de uitkomst van 1 keer 1? 1. Goed zo. En wat is de uitkomst van 2 keer 2? 4. 4. Nou, als ik je hetzelfde vraag, maar dan nu in de vorm van wat is 1 kwadraat? Wat is de uitkomst van 1 kwadraat? 1. Juist. En wat is de uitkomst van 2 kwadraat? 4. Nou, hartstikke goed. Je hebt het al heel snel door. Het is heel belangrijk dat jij bepaalde kwadraten uit het hoofd leert. Vooral de kwadraten van 1 tot en met 20 zijn belangrijk om uit het hoofd te leren. Oké? Ja. Even het rijtje afmaken. Hoeveel is 3 keer 3? 9. Wat is dan het kwadraat van 3? 9. Goed zo. Hoeveel is 4 keer 4? 16. Ja, wat is het kwadraat van 4? 16. Oké. En hoeveel is 4 keer 5? Dat is geen kwadraat. Je trapt er niet in, hè? We gaan eerst op deze pagina naar de uitleg over kwadraten. Hier staat het uitgelegd. Er staat bijvoorbeeld 9 keer 9 is 81 en 4 keer 4 is 16. Of hier 6 keer 6 is 36. Hier heb je staan 5 kwadraat. Spreek uit 5 kwadraat of je zegt 5 tot de tweede. 5 kwadraat is 25, want 5 keer 5 is 25. Nou, wat zijn de uitkomsten van de volgende kwadraten? 2 keer 2 is 4. 2 kwadraat is 4. 10 kwadraat is 100 en 30 kwadraat is 900. Het is handig om veel kwadraten uit je hoofd te leren. Kijk maar hier naar dit plaatje. Hier hebben ze een overzicht staan van de eerste 100 kwadraten. Nou, dat hoef je echt niet allemaal uit je hoofd te leren. Maar als jij de rij van 1 tot en met 20 uit je hoofd leert, dan zul je merken dat met hoofdrekenen en met het maken van rekensommen zelfs op de rekenmachine, dat het dan een stuk beter gaat. Want wat heel vaak gebeurt, is dat kinderen de rekenmachine gaan gebruiken en dan vergeten om hun eigen rekenmachine, hier, deze grijze massa, ook te blijven gebruiken. Dus leer de eerste 20 kwadraten uit je hoofd. 1 keer 1, oftewel 1 kwadraat is 1, 2 kwadraat is 4, 3 kwadraat is 9, nou dat is allemaal makkelijk. 11 is misschien een nieuwe. 11 kwadraat is 121, 12 kwadraat is 144, want het bestaat uit 120 plus 24 is 144. Ja? 13 kwadraat is 169, 130, hè? 10 keer 13, plus 3 keer 13, 39. Dus 130 plus 39 is 169. Nou, die van 14 is heel grappig. Van 13 is 169 en het kwadraat van 14 is 196. Die twee getallen zijn net omgedraaid. Dus als je die van 13 kwadraat kunt onthouden, dan weet je dat je voor 14 kwadraat alleen maar de laatste twee getallen moet omdraaien. 15 is eentje die je vaak krijgt, dus dat moet je ook uit het hoofd leren. Hoeveel is dat? 15 in het kwadraat? 225. Goed zo. En hoeveel is 16 in het kwadraat? 256. En hoeveel is 17 in het kwadraat? 289. En hoeveel is 18 in het kwadraat? 324. En hoeveel is 19 in het kwadraat? 361. En 20 in het kwadraat? 400. Nou, ik durf te wedden dat je ze nu nog niet allemaal uit je hoofd weet. Maar als je het een paar keer herhaalt, dan lukt het wel. Nu gaan we even oefenen, met rekensommen oefenen. Wil je dat doen? Oké, kijk nog even het rijtje door.
1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100, 121, 144, 169, 196, 225, 256, 289, 324, 361 en 400. Klaar om te oefenen? Ja. Tot waar wil je oefenen? Kwadraten tot en met 10, tot en met 20, tot en met 50 of al meteen naar de 100? Ik begin met 10. Oké. Heel verstandig. Nou, vul hier de getallen in, de antwoorden in. Terwijl Sean even aan het oefenen is, ga ik alvast Webschool afsluiten. Zorg ervoor dat jij zelf ook naar deze website gaat, rekenlessen.nl, en gewoon trainen. Want net zoals je bijvoorbeeld het gooien van een bal in een basket bij basketbal wel 100 keer oefent voordat het goed gaat, moet je met rekenen ook misschien sommige dingen 100 keer oefenen voordat je het feilloos uit je hoofd weet. Oké? Nou, ik zie jullie weer. TV Teach, wat voor zien je? Zo, nakijken. Tifi-Teach, wat voor cozinha? Tifi-Teach, wat voor cozinha? Bom dia, linha de alegria, Bella. Lantariba, Gelian. Bora, bora, mana. Hasilinhe, Bella. Breakfast a Casicla, Bella. Aqui 20 minutos no Sani. Hasilinhe. There are easier ways to get the best milk for your family. Frisian Flag Long Life Milk. Quality milk whenever you need it. Tifi-Teach, wat voor cozinha? Tifi-Teach, wat voor cozinha? Welkom bij een nieuwe aflevering van Studies and Pros. En dit keer hebben we een interview met de heer Lincoln Gomez, advocaat van het advocatenkantoor Gomez & Bicker in het Miramar Building. Lincoln, welkom. Welkom. Tifi-Teach. Dank je. Ja. Nou, waar we heel erg benieuwd naar zijn is van welke scholen jij allemaal doorlopen hebt nadat je de basisschool had afgerond. Ja. Nou, na de basisschool heb ik op een Collegio Urbano gezeten. Daar heb ik de HAVO gedaan. Afgestudeerd de HAVO. Ik heb nog een halfjaartje de VWO gedaan. Dan beslissing genomen om naar Amerika te vertrekken. Okay. Daar heb ik op St. Leo University gezeten in Tampa, Florida. Daar heb ik 4 jaar gezeten. Daar heb ik een Bachelor of Science gehaald in Biology and Chemistry. Zo. Dus biologie en scheikunde. Ja. Dat was ook het einde van mijn carrière in Amerika. Toen kwam ik terug. Ja. Een jaar vakantie genomen. Lekker. Heel diep ja. nadenken. Mm-hmm. En dan vervolgens met de rechtenstudie hier begonnen aan de Universiteit van Aruba. Dus je hebt zeg maar niet in die richting gewerkt waarin je gestudeerd had? Nee, bewust. Ook een beetje bewust niet. Die exacte vakken zijn altijd vakken die ik leuk heb gevonden. Mm-hmm. Maar het idee om de rest van mijn leven met een wit jasje aan te hebben in een laboratorium, dat trok mij niet zo aan. Dus heb ik ondanks mijn studie besloten om toch iets anders te gaan doen. Vandaar ook een jaar filosofeertijd, zoals ik het graag wil noemen. Alleen, het was eigenlijk bijna aan het einde van de studie, ik zou bijna zeggen de laatste tentamen, denk ik van ja, misschien toch leuk, maar toch niet de van het. Dus een leuke studie, maar geen carrière erin? Leuke studie, maar geen carrière. Oké. En hoe kwam je dan op een gegeven moment op het besluit om juist rechten te gaan studeren? Nou, ik had op een gegeven moment, ik zat wel een jaar te filosoferen, maar ik moest ook erbij werken natuurlijk. Want gratis ging dat niet. Nee. Dus heb ik een jaartje voor een timeshare project gewerkt. Zo. In de verkoop. Mm-hmm. En dat ging vrij makkelijk, omdat ik zat 4 jaar in Amerika, kon een beetje Engels spreken. Kon je ook aardig geld mee verdienen. Vooral als je gaat van een studentenbudget naar een plotseling naar een courtagebudget, zeg maar. Juist, van de commissies van de verkopen. En het was in die periode dat toch veel vragen rezen over juridische aspecten. Van toeristen die vroegen dan van hoe zit het met bepaalde aspecten van de contracten, de overeenkomst. Mm-hmm. En daar begon eigenlijk de curiositeit om meer te weten. Ja.
En uiteindelijk toch besloten van ja, misschien, hoe krijg ik meer te weten? Nou, ga maar studeren. Dus dan heb ik gedaan, aanvankelijk niet per se met het idee om advocaat te worden. Maar eenmaal begonnen, denk ik van ja, vond het ook leuk, het ging goed, het ging vlot. 4 jaar later had ik mijn bul. En ik ben vervolgens de advocatuur in gaandeweg, besloot ik dan de advocatuur in te gaan. Ja. En na een korte tijd na mijn studie begon ik dan ook actief in de advocatuur in begin 98 ongeveer. Ja. Oké. Ja. Je hebt de Universiteit van Aruba, daar heb je dan rechten gestudeerd? Ja, ik heb mijn bul in Arubaanse recht gehaald met een concentratie in ondernemingsrecht. Oké, dus dat is je specialisatie? Ja, daar heb ik me in geconcentreerd. Ik heb vervolgens, vorig jaar dacht ik, heb ik vervolgens een masters in law gedaan aan de Universiteit van San Diego. En daar ging het om internationaal fiscaal recht. Na een aantal jaartjes in de praktijk had ik toch wel een beetje weer de behoefte aan een academie. Dus toen heb ik een studie gevolgd voor 2 jaar lang aan de Universiteit van San Diego. Ja. Dat was niet fysiek, online, een virtuele universiteit. Ja. Althans, die afdeling was helemaal virtueel. En die heb ik dan vorig jaar, dacht ik, afgerond. Tijd gaat snel, dus het kan ook een jaartje ervoor zijn geweest. Ja. Wat gebeurt er eigenlijk op het moment dat je je studie hebt afgerond, totdat je op dit punt bent waar jij nu bent? Ja. Op het moment dat je je bul hebt gehaald, dan ben je nog geen advocaat, dan ben je gewoon een jurist. Ja. En je wordt pas advocaat als je dan bij de balie wordt toegelaten. Dan moet je een briefje schrijven naar het Hof van Justitie, naar de Orde van Advocaten, naar de Raad van Toezicht van Advocaten. En daar worden je papieren beoordeeld en dan word je toegelaten tot de balie, toegelaten tot de orde. Dan moet je worden beëdigd door het Hof. Je moet de eed afleggen en vanaf dat moment mag je jezelf advocaat noemen. En wat zijn de criteria waar ze op afgaan? Nou, met name om een advocaat te kunnen zijn, moet je een meester in het rechten zijn. Dus je hebt je studie moeten afronden. En dan moet je ook een aantal specifieke vakken hebben genomen. En dan heb ik het over privaatrecht, maar ook strafrecht en bestuursrecht en administratief recht. Je begint vervolgens te werken op een advocatenkantoor. Daar moet je onder toezicht zijn van een patroon. En een patroon is dan een advocaat die ruim minimaal 7 jaar al in dienst of als advocaat functioneert. Juist. En die toestemming heeft van de Raad van Toezicht om een stagiaire te mogen hebben. Oké, dus je bent klaar, je hebt je studie afgerond en dan word je eigenlijk nog stagiaire? Ja, dan word je stagiaire en die stage duurt 3 jaar. Ik bedoel, welke vaardigheden moet hij echt goed kunnen? Nou, ik denk dat een advocaat goed moet kunnen concentreren. Ik denk dat een advocaat een sterk analytisch vermogen moet kunnen hebben. Het is een vraagstuk en je moet het oplossen. Ja. De wet is heel gestructureerd en dan moet je ook op die manier aanpakken. Nou, ik zou ten eerste willen aanraden om zeker gebruik te maken van de technologie die tot jullie beschikking nu staat. Neem je tijd, doe je werk, werk hard, neem geen shortcuts. Er zijn geen shortcuts in het leven. Het is niet snel en vlug en via daar komen. Lincoln, hartstikke bedankt voor dit interview. Het was heel erg interessant. Ja, graag gedaan. Oké, en denk erom, TV Teach, Wakpo Busia.